Breda Nu. Je weet het meteen. Goedemorgen. Allereerst hartelijk welkom op de persconferentie. Het nieuwe jaar start met het eerste moment waarin wij graag onze nieuwe trainer willen voorstellen. Ik wens iedereen een gezond 2017. Ik hoop, Stijn, dat wij succesvol kunnen zijn. En ik wil jullie even meepakken in het moment hoe wij bij elkaar gekomen zijn. En uiteindelijk wat gaat resulteren in naar ik hoop het tekenen van het contract voor Stijn als nieuwe trainer voor NAC Breda. Na het ontslag van Marinus hebben we het eerste gesprek met Stijn ingegaan. Dat hebben we gedaan nadat we een uitvoerige profielschets hebben neergelegd. Omdat ik weet hoe belangrijk het is dat we de trainer die geselecteerd wordt voor NAC vanuit allerlei kernkwaliteiten proberen in de stukjes die wij nodig hebben om de goede keuze te maken, daarin met elkaar goed van gedachten te wisselen. En we, dus met name de mensen in de club, het technische gedeelte, maar ook de mensen die op en rond de club zitten. Mijn lijn naar de RBC en mijn lijn naar de aandeelhouders. De lijst die tot stand is gekomen is een lijst van een aantal kandidaten. Dat is een document dat we continu hebben op het moment dat er iets gebeurt in de voetballerij. Dat wij weten welke personen beschikbaar zijn. Er staan ook trainers op die op dit moment voor ons niet haalbaar waren. En vanuit een shortlist zijn wij na een aantal interne gesprekken met Stijn in gesprek gegaan. Er zit natuurlijk een ongelooflijke trotse trainer. Trots dat ik de coach mag zijn van deze grote club. Dat zie je wel aan de belangstelling hier vandaag. Ik zal even schetsen hoe ik tot contacten ben gekomen met deze club. Na het ontslag van Marinus heb ik een telefoontje gekregen van Hans. Hebben wij de eerste keer afgesproken en daarna is het een week, langer dan een week, zijn er heel veel intense gesprekken geweest met Hans, maar met allerlei mensen van deze club, van alle geledingen van de club. Dus ik kan een heel goed beeld maken van hoe de club werkt, hoe de club eruit ziet. Anderzijds kan de club dat ondertussen ook van mij. Dus wat dat betreft kennen we elkaar al een beetje. Ik ken het DNA van de club. Ik denk dat dat super belangrijk is. Als ex-speler ben ik hier vaak gekomen. Ik weet hoe lastig het hier kan zijn om hier te komen voetballen. Ik kan me perfect voorstellen in mijn hoofd wat de supporters willen zien. Wat er nodig is om hier speler te mogen zijn, past een bepaalde DNA. Daar ben ik ook zeer blij mee dat ik in mijn technische staf twee NAC-iconen heb, met Rob Penders en Jelle Trouwelaar. Ik heb een derde trainer met Jefta, die op alle niveaus veel ervaring heeft. Maar ik voel in alles en alle mensen die hier werken, de professionaliteit. Dit is gewoon een club, een eredivisieclub, maar met de realiteit is dat wij achtste staan in de eerste divisie. Dan gaan we over voor het tekenen van het contract. Breda Nu. Je weet het meteen.